Goed, mensen, ik zou jullie nog opdrachtje 5 uitleggen van de SO. Probeer hard te praten richting jullie, want anders hoort het niet. Misschien mislukt het filmpje, misschien lukt het een beetje, maar je hoort vanzelf. Wij gaan kijken naar een tabel met, die gaat over indexcijfers. En we zien dat wij te maken hebben met een aantal indexcijfers die gaan over het gemiddelde prijsniveau. En indexcijfers van het gemiddelde prijsniveau die staan in deze kolom. En je weet dat het gemiddelde prijsniveau, dat daarvan het indexcijfer in 1600 is. Dus 2016 is het basisjaar. En in deze kolom, gaan we dus al die cijfers vergelijken met het basisjaar. Dus dat gaan we doen. De laatste kolom zie je dat er bovenin staat de procentuele verandering ten opzichte van het vorige jaar. Dus bijvoorbeeld 2016 ten opzichte van 2015, 2017 ten opzichte van 2016 en 2018 ten opzichte van 2017. Gaan we hier met het basisjaar vergelijken, dan ben je gewoon even iets anders aan het doen. Ja? En waarom moet je dat weten? Nou ja, het is handig om te weten. Vergeleken met één bepaald jaar, het basisjaar, wat de veranderingen zijn, maar ook gewoon van jaar tot jaar. We gaan beginnen met A. Bij A is de prijs 30,72 en dat is in vergelijking met het basisjaar van 32 is natuurlijk lager. Dus het indexcijfer komt onder de 100 te liggen. Nou, dat kun je op verschillende manieren bekijken. Hoeveel procent is 30,72 van 32 euro? Je kunt ook even kijken, wat is het verschil? Ja, wat is het verschil? Nieuw meer oud gedeeld door oud. Het verschil is dus, als ik me niet vergis, 1,28 euro ten opzichte van 32. 1,28 euro ten opzichte van 32. Precies 4%. Oftewel, 2015 vergeleken met 2016 is 4% lager. Krijg je dus indexcijfer 96. Wat je ook had kunnen doen is verslagjaar, dus verslagjaar, gedeeld door het basisjaar. Basisjaar. En dan keer 100. Dus 30,72 gedeeld door 32. Keer 100, dat is ook 96. Zo doe je het ook met deze jaren. Bij C en E. Dus, verslagjaar 2017, gedeeld door basisjaar. Moet je wel even omdraaien natuurlijk. Dus dat je niet 32 gedeeld door 32,96 doet. Maar andersom. Je had ook kunnen kijken, die 96 eurocent. 96 van de 32. Van de is altijd een deelstreep. Nou ja, dan kom je uit als je keer 100% doet. Keer 100% is 3. Oftewel, de prijzen in 2017 zijn 3% hoger dan in 2016. Komt er in het cijfer onder 3 te staan. Oké. Okay. Gaan we naar het laatste indexcijfertje in deze opgave toe. Dat is namelijk van 2018. Dan doen we eventjes verslagjaar gedeeld door basisjaar, het andere maniertje. 32,64 euro gedeeld door 32 keer 100 is exact allemaal 102. Dus hier blijft maar 102. Oké. Kijk er eens goed naar. Je kunt het filmpje ook pauzeren, hè? Dan kun je het een paar keer bekijken. De laatste kolom. Dus B. Dan gaan we kijken. Hoeveel is dat er nou bij? Hoeveel procent? En dat is niet 4. Want het is 4 van de 96. Want dit is het oude getal. Dit is het nieuwe getal. Als we nieuw min oud gedeeld door oud doen, krijgen we dus 100 min 96, oftewel maar 4, gedeeld door oud 96.
Terwijl 4 van de 96 komt er dus bij. 4 van de 96, 4 gedeeld 96 is keer 100, is 4,2%. 4,2%. Als je het nou mooi wil doen, doe je dus plus 4,2%. Ja, oké. Okay. Dan gaan we nu weer kijken. Nu komt er denk ik een eenvoudigere. Ja, die wat meer eenvoudig, zeg maar. Want, wat is er nou gebeurd? D van hier naar hier, van 100 naar 103. Hey, dat is dus 3 van de 100. Ja? Nieuw. 103 min oud. 103 min 100 is 3 van de 100. 100% is dus plus 3%. En de laatste. We moeten dus weten bij F. Wat is er bij F? Ik weet het een beetje lastig. Bij F moeten wij dus nog weten hoeveel het is van 103 naar 102. Kun je zeggen, ja, dat is min 1. Dat is niet waar, want het is 1 gaat eraf. Verschil, hè, nieuw en oud, oftewel verschil. Het is 1 van de 103. Keer 100% is 100%. In dit geval afgerond is dat ook toevallig 1%, 0,97 of zo. Dus min 1%, min 1%. Dat zie je hier ook, hè, want de prijzen dalen hier. Goed, heel goed kijken wat wordt er van je gevraagd. Goed lezen, berekeningetje erbij. Heel goed kijken, nieuw en oud gedeelde oud. Zet dan alsjeblieft gewoon eventjes erbij wat nieuw is en wat oud. Ik wens u heel veel succes met uw toets. Als er wat vragen zijn, hoor ik die heel graag.